This is what a row of spinach with full damage looks like. Basically, they've eaten all the roots and it's just loose leaves sitting on the ground. They don't really seek out the spinach, I've got the impression anyway. But most of the others are still fine, so I guess that's what this year's gardening season is going to be. You win some, you lose some. Our aim for this week is to finish the Drystone wall along the driveway. We started on it a year ago, in a few months. I worked on it for a few weeks, but we had to put it aside. When we arrived after buying the house 3 years ago, it was crumbling, overgrown, pieces were missing. So we started rebuilding it from the ground up. And the reason we're now finishing that job is that we want to start working on the facade. And therefore this whole pile needs to go first. Whenever we dig a hole around the property, we find stones and we put them here and we put them here so we could restore that terrace wall. So it makes sense to first finish the Drystone wall so we can then access the facade and start taking off the render at the bottom because of moisture problems, replaster that, put hardware in for the shutters, turn that window into a door that we want to and have stairs going into the terrace, and then we can paint the facade. Ja. Deze, en dan hebben we hier nog iets zitten. Nou, deze. Ja, en die zouden we misschien beter laten zitten. Ja, misschien dat die nog van pas komt. Voor de, ja, dit hoekje gaat omhoog. Dat is wel eens een zware, hè? Ja, dat dacht ik al. Een beetje in je zak. Ja. Het laatste stukje laat ik nog, Bertus, of... Ik kom even kijken. Deze past trouwens. Dood aan de wortel. Oh. Oké. Dat zou het zo wel kunnen zijn. Ja. Dus dan moeten we... Ja. Goed? Ja.
Dat is ook nog een lichte spade daar, die heb ik laten liggen. Oké, ik leg hem even hier neer. Ja, zo. En dan moet het natuurlijk nog omrollen. Dit is de voorkant. Oké. Dus we moeten eigenlijk zo. En dan denk ik. Ja, nog een beetje naar binnen toe en dan laten we volgen. Ja. Iets weg. Ja.
Ja. En nu dus opvullen of hier al een keer proberen voor iets. Hier zou je dan dunnere stenen leggen. Ik zou proberen dit niveau door te trekken tot dat niveau ongeveer. Cheers. Cheers. Op de muur. The firewood cage that my dad dismantled, took apart this morning, had been drying for about 14 months. So it was time to move the wood to our covered wood storage to dry for about half a year until we need it this winter. The system of drying our firewood in these cages is something that we learned on a farm in Germany, where we did a farm stay 10 years ago or longer already. For us it works really well, but if you live in a wetter climate or if you're working with softwood instead of hardwood, you'd probably want to cover them from the top to make sure that not too much rain gets in. But because we have a quite dry climate, it's not really necessary for us. Wacht even hoor. Je hebt, ik het zwaar stuk. 3, 2, 1. Ja. Oké. Ja, anders kom ik. Ja. Wat dan? Ja, alleen het rollen wordt denk ik een ding. Ik laat de zakken nog. Ja, maar ik hou hem hier tegen, dus je moet... Ik wil lager juist. Wacht, ik ga die kruis. Zo ja. Ja. Ja? Ja. Nee, maar. Dankjewel. Hoeveel zou dat ding wegen? Ja, ik wou juist zeggen, dat is jammer. Anders moet ik. Ja, we komen er wel.
kijken naar optakelen. Ja. En pas op voor je vingers. Hier. Een beetje naar die. Ja. Oké, en dan allebei een beetje proberen op te tillen. Ja, nog iets, zoiets. Ja, zo. Een mooie cornerstone. Er zitten een paar echt grote tussen. Die zitten nog zo, dat is ook nog Ja, groter, hè? 3 of 4 liggen er nog. Dat zijn wel goeie voor, Ja. voor bovenaan te leggen. Hè? Oeh, dat is ook een dikke. God. Ja, je komt, wacht even, nog één keer, ja. Ja. En even, ja. Ja, misschien. Ik ga deze proberen. Jouw kantje erin. Kan die? Ja. Gewoon zo. Erop tillen. Ja. Oké. 3, 2, 1. Ja. Ja. En iets daar. Zo. Hij kan nog een klein beetje, maar hij voelt wel stabiel, hè? Dat voelt goed nou. Ja, en hier is een mooie lijn. En hij moeten zit we- er tegenaan bij dat puntje Ah, ja. daar. Ja, dit vind ik wel. Hij is goed. Ja. Eén, 2. 1. Ja, eerst. Ja. Eet. Dat overleeft hij wel als hij valt. Nou, dit is mooi. Dit is mooi meevallen. Nou, jij bent er binnen aan het draaien. Dan heb ik weer een stukje. Jij wil eerst, hoor ik. Ja, kom. Ja, is goed. Dat kan ik voorstellen.
Okay. The Poggio is jammer eigenlijk, het is al de werk. Niemand ziet het. Misschien hier nog een stukje ondersteken of wat? Dat hij meer naar rechts kantelt. Dat hij een klein beetje naar omhoog komt. Ja, zo Ja. bedoel je, ja. Ja. Heb je nog een steentje? Ja, ik heb het allemaal genoeg. De laatste steen. Hij zit erin. Wat? Zeg, de goede stenen, maar want zo liggen ze natuurlijk ook weer voor de muur. Hè? Ja, maar daar gaat nu wel onder denk ik later. Ja? Je moet ook nog stenen hebben voor de dichtmaking van de schouw in de oude keuken. Dus als die er even aan zitten, dan Ja. gaan we daar nog uit kiezen. Dan gaan we onze navel echt optrekken. A few weeks ago, before the wall was anywhere near finished, I was already planting for it. Bare root perennials, about 65 of them. They've been sitting in pots, slowly emerging with fresh green leaves. And now that the wall is actually done, it's almost time to put them into the ground. So I've planted quite a few different varieties today. This is Russian sage, and I also have verbena, 2 types of cranesbill, 2 types of coneflower, a white one and a purple one, hollyhocks and globe thistle. They're all pretty drought resistant plants that do well in full sun, which is important because we have hot and dry summers. Some of them are going to go in the flower border and the rest is going to go in the vegetable garden where they can attract pollinators as well.
Zo.